Verjit de Prozac, pak de draafskwon, want deze biend is in beweging. Psycholoog Charlotte Fiets die verruilt de antidepressiva voor draafskwon, maar haar runningtherapie. Ja, en ik, de Friese politiek is in zwang, want waar maakt commissaris John Jorritsma nou opvolgen? Politiek verslaghouders Andries Bakker en Adse-Jan de Vries, die boek je haar deroer. Goeie, dit is biend op de dag dat Miranda Werkman voor de muziek uitrint op de slachtenroute. Want dagen, dan is het zo vier, dan rennen 15.000 mensen de slachtenmarathon. En ja, die gaat van Jesterbjerm naar Raad, oer 42 kilometer. Sneun zal ik Miranda mooi rennen. En ze is nou al even onder de oefening. Ja, dan wist Juster in Achlem. Ja, dan ben je krek oer de helte. Maar ja, waar is krek oer de helte, Miranda? Nou, nevens mij ergens bij Hidaat of zo. En ik ben eigenlijk wel daar om een oase. Want dit is het punt op de route. Zitten de mensen niet het vaker dienen dat je eigenlijk er wel doorheen zit. En dat je eigenlijk denkt van, waarom? Waarom ben ik hierom begonnen? Ik ben heel benieuwd dat ik dat punt sneun. Ik denk het van al. En dan is er een oase. Een oase. En dan denk ik van, zul ik nou in de vierte een Fata Morgana? Of is het echt een hele mooie, leuke vrouw? Ik weet het niet meer. Ik ring gewoon terug. En dan zie je of het echt is of net. Hoe dagelijks, Roelof? Ja, mooie vrouw. En daar willen wij wel blied van. Hè? Ja. We zullen het ergens over hebben. Want van droege wast naar worstenbroodjes, naar 8 jaar. Vooral het commissaris van de Koning in Friesland, John Jorritsma, zijn baan van een functie als burgemeester van Eindhoven. Van harte proficiat, wij zitten in Friesland. Van harte lokwenske. Jullie ook allemaal. Wat geweldig. Maar je hebt een soort reacties van mensen die dan zeggen van, wat dat zo mooi eigenlijk. En dus vandaar dat ik die vraag stel. Ja, maar dat is zo flauw, jongen. Ja. Je bent waarde met de belangen van Friesland. En als ik net aan de belangen van Friesland werk, of het nou in Den Haag, in Brussel of hier in Sochi is, dan denk ik net goed in. Als ik wel ben, doe ik het net goed. Dus ik ben daar klaar mee. Ik geef mijn eigen gang. Ik weet mijn eigen verantwoordelijkheid en dat is klaar mee. Ja, John Jorritsma, we hebben hem nu rond tafel. Hij koel helaas net. Hij heeft er ook maar horen afspraken. Maar daar maar we oeren praten. En dat doen we graag met de man hier rond tafel. Adse, Jan en Andries, beide politiek verslaghouders, volgen het. We zeggen nou een filmpje. En dat eindigt dan even mooi een klap in. Dat hij even nu de band springt. Maar daarvoor, de ceremoniële man. Als het een karaktersketch moest, hoe zoest hem dan zien? Hij nam zijn werk heel serieus. De ceremoniële kant, maar ik de inhoudelijke kant. Altijd aan het werk. Ik altijd eigenlijk wel enthousiast aan de meeskant daar. Als hij bij een prijsuitreiking wie of een lint of een liepaai. Hij maakt er altijd wat van. En dat vond ik heel belangrijk. Maar wie het een linsenknipper of wie het een echte bestuurder? Hij is denk ik van het totale pakket. Hij neemt alle kanten van zijn werk heel serieus. Het werk achter de schermen neemt er heel serieus. Kan er min kritiek op hebben als je ierlijke kritiek oefent. Maar het werk voor de schermen namelijk hartstikke serieus. En vooral naar de meeskant daar zat ik steeds in de regel maar een blier gezicht. Ja, dat punt van kritiek was het ook correct hoe hij daar zelf nog wel even nog hebben. Maar Andries, daar is hem vaak troffen, vaak voor de microfoon. Ja. Oeren op de provincie hoe zit, maar die steedgekomst net zo. Ja. Wat voor man nemen we afscheid van? Nou, ik ken Adse-Jan wel onderschroeven. Hij maakt oeren werkweken van 60, 70 oeren. Hij is altijd bezig van Friesland. En hij genoot enorm van het ceremonieel. Dat idee hier steekt wel. Dat wie ik iets wat er net wend wie, want hij kwam als Brabander hier bij de Brabantse Ontwikkelingsmaatschappij hier voor het eerst werken. En toen mocht dit ik als uitdrager van de Friese cultuur. Kon hij van genieten, maar hij wie ik heel bedwanen wil om Friesland bestuurlijk op elkaar te zetten. Meestal die Jood Sprutsen zeggen van wie geen politicus eigenlijk, het wie een echte bestuurder. Ja. Oké. Nou en dat laatste stukje, hè? Want we zochten even naar wanneer ging je er nou eventjes naast, hè? Dat wie dan Sochi werd die leuk op Roelof de Vries. Die vraagt van wat doe je hier eigenlijk, hè? Snoepreisje? Ja. In de steden hebben we een aantal keer meemaken in de vorige periode dat hij bevregen was over zijn lobbywerk. Van wat maakt je nou eigenlijk leercommissaris voor Ljouwert? Als er weer eens een instelling naar Grijnsverhuizen weer. Ja. En daar kon er heel min over en dat liet er eerlijk blikken. Hij had ik wel eens in een interview zijn.
Waarom het hij er min oer kent? Omdat hij gewoon heel hard werkt. En als het dan ik wel eens tjen zit, dan viel het als een beschuldiging, als iets heel negatiefs. Dat kon hij eigenlijk maar heel moeilijk hanteren. En in het Iepenbier koest het ons zijn lichaamstaal ik wel oulezen dat er hem dan ergeren. Ja. In de vorige periode wien er nog wel steerteleden die dat ik wel echt dwarsten. Die dwarsten hem wel even te prikkeling. Maar in de huidige periode is dat eigenlijk net aan orde, want iedereen is heel rustig. Maar wie die dan ook de baas? En houden ze wie dan een kleer met de discussie? Of hoe moest het zien? Nou, ik denk dat in de tijden van Nijpels en Wiegel, dat wie een echt baas. Maar Jarritsma wie volle minder baas. Hij hier een oren statuur als zijn voorgangers. Ja. En dat was in sommige steerteleden wel zijn in te gaan. Maar ik merk ik steerteleden die door dat gewoon net. Hè. De commissaris die zit op een voetstuk. Ja. Maar heeft ik het gevoel gewoon Andries is dat ze ergens een beetje wat persoonlijk kennen leerders? Nou, op een gegeven moment dat je daar wekelijks zit of maandelijk zit in die steden, dan kent hem iets beter natuurlijk. Maar Jarritsma heeft natuurlijk een hele drege start gehad. We hier in 2008 is hij begonnen. We hebben Wiegel, Hermans en Nijpels wend. Dat zijn mensen die in Den Haag bekend. Die komen hier, ben automatisch bekend. Meesten zorgen bij hen op. Jarritsma konden we net toen hij hier kwam. En het doelduistige college, het PvdA, Anita Andriessen toen nog, CDA, Sjoerd Galema, die hier zelf ook een heel soort romte nodig. De bijnaam van Sjoerd Galema wie ik Koning Sjoerd. En Anita van Friesland. Anita van Friesland, dus ze hier het liefst een commissaris, die hun die romte joeg. En hij moest een heel soort. Wat een liedse roman? Klinkt het? Nou ja, dat hij ze bewust was aan die en zei ze toen ik wel uitsprutsen. Ja. Ik denk dat Wiegel en Nijpels en Hermans die hoeven het ambt net te verzinnen. Die hier het gewoon gelijk. Ja. Maar Jarritsma die moest het terug het werk in, moest hij het verzinnen. En is het slagen? Dat is wel slagen, denk ik. Nou, het was ik wil in die zin lastig gaan, maar dat lobbyen was toen neemst. Daar kwam natuurlijk inderdaad een soort kritiek op, omdat de colleges waarin hij zit, dat ben vaak ik mensen die deputeren worden, die het onervaren zijn. Bij de vorige periode op een gegeven moment zitten we van het CDA met Tineke Schokker en Sietske Poepjes, van het PvdA Janne Witske de Vries en Hans Konst en Johannes Kramer van een partij die het in Den Haag net Sint-Wurg is. Dus dat het wel degelijk kritiek op smieten in de stad, vooral bij de oppositie. Die zeggen ze berikken daar niks. En dat die natuurlijk sincere skonk, want Jarritsma die het er wel alles aan. Ja. Charlotte, psycholoog, hè? Volg je dit nog een beetje met die mannen? Enigszins. Ja. Maar het is wel actueel. Maar bedoel, ik vraag me af, wij zitten in die wereld van de media, dan heb je het erover. Maar interesseert jou dit? Is dit een item wat jij gaat bekijken op tv? Nou, niet op tv, maar ik volg het wel in de krant. Ja. We hebben dan de NRC Next, dus Leeuwarden Courant is natuurlijk ook wel met Fries. Hebben we in het eerste jaar dat toen hier woonde wel gehad. Maar je gaat het niet missen? Nou ja, nee, persoonlijk niet. Nee. Zullen wij even fruitje wat er dan komt? Want er is een plakje vrij, dus de tombola die zal beginnen. En we hebben er even een paar mensen uithalen die het nou al, want dat begint te goeien. Zullen we de eerste er even bij pakken, de eerste konshaver? Dat is goed. Nou, brengen we er maar bij. Dit is de troefkaart Ian Joop Atsma. Nou, shit maar raken, man. Ja. Joop Atsma. Hij is Fries. Beschikbaar, dus dat spreekt voor hem. Het is ook een CDA. CDA heeft al 5 commissarissen in Nederland op dit stuit. Dus dat is al een heel soort. En ik werd net 60 hier. Ja, dat ken nog correct, hè? Joop is een zwiergewicht, maar een ontzettend groot netwerk. Ja. Daar zou Friesland een heel soort willen van haar kennen. Ik denk dat Friesland een zwiergewicht als Joop nodig had. Want eigenlijk is het college wat er nou zit een heel licht college. Drie deputeren maar een iere ondervinding. Ja. Een van die drie is wel Sander, die het echt heel stevig is. Ja, die heeft een goed netwerk. Maar het is een vrij licht college. En als er een iere na kabinet zit, maar misschien wel hele naaie zwieren uitdagingen van Friesland, dan moet er eigenlijk wel wat zinwichten wijzen kennen. Okay, dus Atsma die soort... hij weet een soort van Friesland en ik van de problematiek in Friesland. Hè. En hij kan Fries praten. En zijn loyaliteit laat je er enorm. Ja. Zullen we eens even naar het waar? Komt-ie, noem het waar. Ekke Fries. Doekele Terpstra. Dat ik al een heel paard online, bestuurlijk met. Nou, Adse, waar sta je even zitten? Nou, ik weet van Doekele dat hij het ambt van commissaris van de Koning in Friesland best interessant vindt. Ik weet net of hij daarop solliciteren zou. Maar het is wel een baan die hem wel bevalt, denk ik. En die hem ik wel goed passie zou. Ja? Doekele is ik echt een man die het wat meer kent. Maar vindt meer als een beers, zeggen ze dan. Ja? Dus ik denk dat hij heel goed in een profiel pasje kennen zou. Hoe gaat dan zulks, Andries? Ze binnen nou al mensen aan het ontprikken? En, dat zal zeker geweest zijn in die partijpolitiek natuurlijk. En Doekele Terpstra, die wie in 2008 eigenlijk waar die ik al neemt. Hè?
in die procedure werd Jorritsma uiteindelijk neemt waar. Had ze maar eigenlijk al neemt. Ja, dat wie een heel andere tijd, want Doeke Terpstra die wie toen nog, misschien werd hij wel staatssecretaris of misschien ik wel eens een keer minister. Hier die heel andere ambities, maar hij is natuurlijk zoveel hier verder in zijn carrière. Dan ben ik een paar dingen weer ouder, hè. In Holland heeft hij zitten. Dus KNSB. KNSB is ik misleren op een hele jammerlijke manier voor hem. Dus misschien zou hij nou wel, ik ben wat ouder worden. Hij is liek als Joop Atsma, generatiegenoten, 60 gast. Misschien dat hij nou wel zou van ik wil het. Het is echt een Fries. Oké, nou noem het draaien. Dat is net een Fries, volgens mij, maar hij beziekt het wel heel erg. Maar als je een Fries kijkt, Arno Brok. Ik weet bij hem, er is in ieder geval een collega van die had een Facebook-actie begonnen. Hè? Dat heb ik begrepen. Ja. Om hem hier naar Friesland te halen. Ja, Arno Brok, ik weet echt van de journalisten, elke die vindt het een leuke man. Hij had een hele grote schare fans, dat is gewoon zo. Hij zit nog in Dordrecht. Zeker, het is een leuke man. Hij is heel erg verbindend, heel sociaal. Ken ik wel wat, loopt heel goed in de VVD. Hij had diverse belangrijke dingen waar mochten. Het Jirik voorzitter West van de Kamercentrale. Arno die loopt heel breed, heel goed. Maar ik viel hem maar, ja. Dat hoeft net te betekenen dat hij, als hij solliciteert, zo ik word. Nee. Ja, er kunnen allerhande argumenten en motieven een rol spelen om ik in je net te willen. Maar als je dan heeft weer een VVD'er, hè? Ik bedoel, laten we daar eens naar die partijklusje in. Wat is nou het meest logische dat eruit komt? Men zei het, ik heb verschillende mensen ook bevregen. Onder andere Justin en ik nog Sander de Rauwe. Die zei het van partijkleur maakt het dus net uit. Het gaat over de beste kandidaat. En uiteindelijk beslissen de steden. De steden die door de voordraagt. En dat het dan even door Arno Brok gaat. In 2007 wie hij in een beneming om burgemeester van Leeuwen te worden. Ja. Dat argument toen weer dat het te kwad uit Leeuwen wij weer. Hij is nu correct herbeneemd voor een tweede periode in Dordrecht. Dus het is misschien een raar moment wees om voor te gaan. Maar ja, als je John Jorisma weer net zo lang in nee, dat is weer. Het is vaak een heel moment om voor te gaan in de tweede periode. Dus dat zou kennen. En ik heb hem troffen bij de VVD-congres hier in het WTC Expo. En toen zei hij nog van dat hij het hartstikke nice zin had, maar hij miste Friesland bot. Ja. Dus ja, dat een mooi politiek antwoord. Ik heb goed naar mijn zin en ik mis het bot. Bij hem ik bellen joet, maar hij wenst het geen commentaar aan. Nee, dat is logisch. Maar je kroet ik net verzitten. Artsen, daar heeft morgen een analyse in de kranten. Wat doe ik op? Nou, ik pak dat element van dat Friesland eigenlijk wel een zwiergewichters opvolger nodig heeft. Juist omdat het provinciehuis... het ben alle nijelingen eigenlijk, zowel in het college van GS als ik de belangrijkste fractievoorzitters. De traaien van de fjouwer zitten er maar een ier. Ien had net iets politieke ondervinding. De ambtelijke top die wordt nog uitslankt. Er is op dit moment net een verste steertegrivier. Nee. Dus het is een wankel scheepje om het zo maar te zeggen. Er moet even een flinke kapitein. Een boegbeeld wat ik wil zeggen. Een boegbeeld. Ja. Nou, jongens, komt er ook nog een vrouw in aanmerking in het kader van topfuncties? Dat is heel interessant, want op dit stuit is er maar één vrouw commissaris van de Koning. Dus Ank Bijleveld in Oerisel. Voor de rest bent alle van man. Ja. Dus ja, in die zin is een goede vrouw. Ik denk inderdaad Lutje Kopen. Seks speelt inderdaad net een rol. Speelt Lutje Kopen? Zo misschien kennen. Lutje haar wegen ben ondergrondelijk. Dus dit waard zeker solliciteren. Je hoort eens op de hichte. Wij zullen zien. Bedankt voor je analyse, heren. Ja, dan over naar de slacht. Hè? Want een soort Friesen die ben al druk aan het trainen. De oude man flinke kilometers maken. Sneun, dan komen ze in actie. Nou, Miranda Werkman, die komt Sneun in actie. En zij verkent alvast even de route. Ja, en dan zie ik het zijn nou hele leuke dingen. En we zeggen, krek, Miranda, dat is toch een orenvrouw, zegst, een Fata Morgana, of is het echt? Is het echt, Roelof? Ik heb een voen. Het is Ted. En Ted is hier de gastvrouw bij de oase in Hidaat. Wat doet je, Ted? Nou, Hidaat is het punt in de slachten dat er echt doorheen is. Dat is het wurgbis, dat stinkt. Waarom ben ik hier ooit onbegonnen? En ik vang samen met de mensen in Hidaat hier op in een oase. En we jouwen je weer moed, we jouwen je weer motivatie. En we helpen je om weer in hemzelf te leren. Dus kwast u je terug? Ja, met prachtige muziek. Elske de Wallen komt bij ons optreden. Janneke Brakels, de band Nix. Niek de Vries, een dichter. En Teun Plantinga komt als een heel leuk type. En we zwaaien er gewoon voor dat je hem er weer zien kennen. Dat is wat we hier inderdaad van je doen. Aansnitjes zo leuk, dan word je net meer waai. Nou, dat ga ik zelf ook al eens toch. Misschien beloof je wel. Hoe is het om hier maar al die mensen uit Hidaat te werken? Ja, heel bijzonder. Iedereen werkt het gaan en iedereen gaat ervoor. Het zijn keiharde werkers en hele gezellige mensen. En ik zeg je huisjes steen? Ja, dat is wel noffelijk om te weten. Ja, wie voldoen aan alle basisbehoeften van de mensen. Naar de wc, eten, drinken. En daarna zwaaien we van je ziel en van je innerlijke mensen. Komt helemaal gevoed weer uit Hidaat. En op die huisjes is ik nog wat speciaals, hè? Ja, dat is een verrassing.
Dat is een verrassing. Oh, ik denk dat ik verspitje had dat ik hier ben. Ja, dat weet ik wel zeker. Okay. Ik ren terug, ik in de oase in. Ja, bedankt. Zet hem op. Zet hem op. Ja, oké, bedankt. Oké. Ik ren terug naar de oase, Roelof. Ja, Alex. zet hem op. En wat vind je altijd in die oase? Lekker drinken, nevens mij. We hadden de kuis kon, want Wils Miranda dus richting die oase rent. Praat ik met psycholoog Charlotte Fiets van de running therapie Ljouwert. Want ze heeft een leuke middelvoen. Beter middelvoen action depressies. En dat is dus geen Prozac, geen medicijn, maar de draafskwon. Want die kunnen helpen. Als je dit nu ziet, word je hier vrolijk van? Ja, zeker. Absoluut. Al die mensen die straks in een lint door Friesland lopen. Ja, prachtig evenement. En heel positief. En vooral ook voor de mensen langs de kant. Dus het verbindt ook enorm tussen de actievelingen, maar ook degene die in de dorpen waar ze langs lopen, de route. Je zal maandag ook zien dat er minder mensen met een depressie bij de dokter komen? Ja, dat zou wel mooi zijn. Dat is een leuke meting, ja. Nou, dat is denk ik, dat zal niet het geval zijn. Maar jij bent dus druk bezig met een therapie om mensen die... Is het lichte depressie dat je dan bij jou komt? Ja, ook. Maar even nog wel dat ik het samen met Karin Kuiper doe. Wij runnen samen, zeg maar, de runningtherapie Leeuwarden. En de samenwerking is heel mooi in de zin dat zij meer hardlooptrainster is. Dus echt voor de gedegen opbouw. Mm-hmm. En ik meer de mentale kant, dus de motivatie en inspiratie. Oké, stel, Andries zit niet lekker in zijn vel. Ja. Gaat een beetje lastig met hem. Hij wil geen medicijnen slikken, maar hij komt bij jou. Wat gebeurt er dan? Ja. Nou, dan beginnen we eerst met even een gesprek om even een beetje de startpositie en indicatie te kunnen krijgen. Maar ook sturen we je naar de fysiotherapeut. We werken samen met een aantal fysiotherapiepraktijken om ook sowieso even waarden te meten. En dat gaat verder dan alleen maar gewicht, maar ook dingen als bloeddruk en longfunctie. En dat is dan een voormeting. En dan gaan we meteen inplannen van, en ook niet over een week of maanden, maar meteen van, wanneer deze week of volgende week, als die gegevens bij de fysiotherapie, zeg maar, gemeten zijn. Is er zitten, Andries? Nou, ik geloof er absoluut in dat het Hutterin hielden kan als vervanger van die middelen. Hè. We hinten krijg ik al horen, Bram Bakker, die psycholoog, klopt. Die landelijk bekende psycholoog, psychiater, die is er ook bekend om. Ja. En alleen nog, het draait natuurlijk wel om structuur. Hè. Dat is het meeste, die kennen wel Hutterin, maar ze moeten wel structuur hebben. Nee, klopt. En dan is het dus heel belangrijk om ook, zeker in die groepstrek, te merken dat mensen het gaan ervaren van wat het met ze doet, de beweging. Dat ze inderdaad een soort sneeuwbaleffect aan meer balans gaan ervaren. Want je gaat vanzelfsprekend heb je dan meer zin in wat gezonde dingen. Maar is het ook, want kijk, je hebt het nu over structuur, maar is het ook iets als je rent dat je iets aanmaakt waardoor wat is dat dan? Dat zijn bepaalde stofjes, onder andere endorfine en zo. En ze hebben het ook wel over de runners high, maar dat gebeurt niet elke keer. Ik bedoel, dat zou wat zijn. Maar het is wel zo dat letterlijk gaat het stromen en komt wat op gang. En opent het. En dat is niet alleen de beweging, zeg maar, want dat kan het ook op een loopband in de sportschool, maar het is vooral ook het bewegen in de buitenlucht, dus in de natuur. En dat brein is toch wel zeker met deze digitale tijdperk best wel wat overbelast en overprikkeld. En dat je dan gewoon dus eigenlijk wat meer in de rust komt. En ook eigenlijk voor het zelfvertrouwen en het welbevinden heeft het heel veel effecten ook op dat je fysiek 's avonds wat moe bent en daardoor beter slaapt. Maar je hebt echt mensen die zaten aan de Prozac of weet ik veel wat voor middelen en die kunnen het nu weglaten? Nou, die komen ook wel voorbij, maar het is vooral ook, wordt nu veel meer tegenwoordig steeds meer ook ingezet op preventief. Of zoals bijvoorbeeld bij de gemeente Sneek en Jouwer hebben we trajecten met langdurig werklozen, zodat die met elkaar ook een soort ritme van bewegen. En dan zit er dus heel mooi vaak bij mensen een beetje zo'n mindset van, nou, dat kan ik niet. Maar eigenlijk als je 2 benen hebt en je kan wandelen, dan kun je ook licht joggen. En vaak gaan mensen, als ze alleen beginnen, met desnoods met programmaatjes zoiets, gaan ze te hard. Omdat ze denken, nou, het ziet er niet uit als ik nu in een lichte jog pas. Maar juist die verbinding ook met anderen en met elkaar al kletsend bewegen, dat zorgt eigenlijk, is heel goed voor je welbevinden ook. Ja. Nou, we hebben een voorbeeld. Susanna Fix, dat is een famke die hiet lastig en die broekt dus nou echt erin om haar beter te voelen. Ze het PTSS, dat is een posttraumatische stressstoornis. Zij doet mooi aan de slachten en door die training kies ze nou de eerste keer maar in. Ik heb PTSS. En dat had toen, dat ik wat gauw eens nachtmerries had of herbelevingen of heel onveilig viel of onmachtig. En, dat brengt soms wel een enorme chaos in mijn holle en ik kan gewoon mijn holle weer wat leeg rennen. En ik ren dan soms gewoon lekker lang totdat het weer wat rustiger is. Toen ik met me kreeg voor de slachten dacht ik, nou, dat ken ik net. En dat is eigenlijk wel gauw wat ik denk van, nou, dat ken ik net. Of
dat ik maar net waan, want dat lukt me toch nooit. En nou zie ik me iedere kilometer die ik extra ren, zie ik dat ik mijn grens iedere keer wat verder kom en dat ik toch wel wat ken. Ik ren voor Fonds Psychische Gezondheid en ik doe mee aan het project Young Mind Academy. Die zorgt ervoor dat jongeren met psychische klachten, of het nou een zus is of zichzelf, maar die willen ze opleiden en die willen ze dan inzetten op mbo-school. Les te gaan en om het bespreekbaar te maken onder jongeren. Ik heb wel het idee van, dat het een persoonlijke overwinning is van dat ik in ieder geval die 42 kilometer ren ken. En in mijn eigen behandeling is het een symbolische streep van die ga ik om. Dit is heel mooi ook. Ja, dit is mooi. We praten even ondertussen. Ja. Iedereen herkent het hier rond tafel. Hè? Ik zou een week net sporten kunnen, dan word ik net echt vrolijk. Dat zou ze tech, hè? Ja, zeker. Ja. Wat betekent het voor jou dat je nu Susanne ziet die toch lastig heeft en dat die nu die slachten gaat lopen? Ja, super. Echt een heel mooi voorbeeld van wat bewegen je dus kan brengen en geven. En ook wat ze zo mooi weet te vertellen, die succeservaringen. En dat ze ook merkt, ik kan het. En dat stemmetje van ik kan het niet, dat schuift dan opzij. En dat ze dus eigenlijk nu ook de grenzen verlegt door van ik kan stapje voor stapje ook meer. En dat ze dus, je ziet er gewoon stralen en ook meer zelfvertrouwen. En je ziet gewoon het plezier er ook. En dat is ook zo belangrijk. Hè? Dat het niet omdat het moet, maar omdat het gewoon je echt wat geeft en wat brengt. En maar ik kan me ook voorstellen dat mensen met een zware depressie op de bank liggen, misschien wel manisch depressief zijn. Ja. Dan heb je toch wel hulp nodig? Ja, dat is heel dubbel en dat is zo moeilijk. Want vaak, ik heb het zelf ook, als je heel moe bent, dan heb je eigenlijk geen zin. Dan denk je, maar je weet, als je het dus even beweegt en rent, dan word je letterlijk wakker geschud. En, maar ook met die mensen die zware depressie hebben? Ja, nee. Je hebt daar natuurlijk ook gradaties in. Maar natuurlijk is een medicatie kan dan ook absoluut wel belangrijk en goed zijn. Maar het is inderdaad ook, dan nog is het van die bank af en niet slapen overdag. Gewoon eigenlijk rust en de ritme is ook, die structuur is dan ook ontzettend belangrijk. Dat blijft gewoon, en gezond eten. Het is meer dan alleen maar bewegen en voeding. Het is ook, en de sociale contacten. Er zijn natuurlijk ook veel mensen eenzaam. En dat bewegen in de buitenlucht. En soms denken mensen ook, ik heb geen hond. Want dan heb ik een reden om lekker buiten te wandelen. Maar ga in godsnaam afspreken om lekker te bewegen. Het is in ieder geval natuurlijk de tip. Kom van die bank al. Al die mensen die je nou zitten te zien. En we vrolijk. Nou, een vrouw die ook heel erg vrolijk is, dat is Miranda Werkman. Zij is onderwijs. Zij doet dus precies wat je hier zijn wilt op de slachtenroute. En Miranda, de palmbjemmen, lekker drinken in de oase, is dat er al? Ik zie nog geen palmbje, maar ik ben wel eindelijk omgekomen in de oase. Mooi Amarens. En als ik hier sneu en ik omkom, dan ren ik door deze tunnel. En dan? Nou, dit is de ingang naar uw festivalterrein. En als je hier inderdaad binnen, dan ben je een beetje wurrig en je weet het eigenlijk al je net zo goed meer. Maar in deze tent, daar wil je aanmoedigen. En er worden toch mysterieuze dingen, krijg je aanmoedigingen. Zo van, de kist het en de komst er wel. Dus ja, dat kan je het missen. Je slepen mij de hier terug, hè? Ja, wij slepen die hier er terug. Ja, dat komt helemaal klaar. Hoe lang ben je hier al bezig met de organisatie? Nou, ik denk dat we in februari begonnen binnen. En met de eerste bijeenkomsten. En we hebben gewoon toen ons draaiboek oppakt. En dan wiest het hem vanzelf, ja. Ik ren verder, hè? Ja, ik heb mijn tijd wel nodig. Ja, want, hoi, hier zit Frida. Bedankt, hè? Ja. Frida, rins hem verder? 4 keer. Dan is dit een ervaren kuier en die kan wel even om wat tips vragen. Wat zijn nou de tips? Vooral net het van start gaan. Genoeg drinken. Elke uur wat eten. En vooral genieten. Vooral genieten en goed eten. Dank u wel, Frida. Misschien treffen we elkaar sneu. Laat ik de mensen dan nog herkennen of dat ik helemaal uitput ben. Maar dan wil ik je wat terugskort. Hoi, Volkert. Hoi. Hey, hoeveelste keer is dit voor de organisatie? Dit is de 5e keer dat ik mooi organiseer. Ja. Dus helemaal ervaren, dit wordt een groot feest. Het wordt stadig gewoon een goed geoliede machine. Ja, inderdaad. Want wat docht dat mooiste aan het dorp? Hierdaad, 124 inwoners, dus al je mooi? Ja, ik ken wel steeds Elsen in dat mooi. Het is een stukje meerskips in, het is een stukje Malka de schouders eronder zetten. Malka er een groot feest van maatje. En aan het slag het ik nog patiënten voor de vereniging in het laatje. Hoe dan? Toch de verkoop van eten en drinken? Ja, toch de verkoop van eten en drinken en dat soort dingen. En natuurlijk van de organisatie krijg je wel eens wat. En toch ergens in te stappen. Leuk. En dit is de 5e keer? Ja.
heel wat oors dan de eerste keer, denk ik. Want hoe ging je dat de eerste keer? Ja, de eerste keer dat kwam eens totaal over de school om samen te zeggen. Ja, dat is steeds leuk. Wij hebben heel geen idee wat er op is aankomen zoeken. We hebben wel wat koffie zetten en dat soort dingen. We hebben wel leuk kasteeldel zetten, maar ja, we viersten in koffie. Dus alle vrouwen die binnen huis zetten om hun koffiezetapparaat en binnen alle fantastisch. Dus op samen die dat kunnen we er toen al wat van maken natuurlijk, maar het is nou het wordt steeds professioneler. Ik ren weer verder, Volkert. Ja, dank u wel. Ik ren verder, ontsneun hoop ik. Oké. Hey. Ja, ik ken het. Oh, ik ben zo onmoedig. Ik weet eigenlijk net meer. Ja, ik moet deze kant uit, denk ik. Ja, oh, prachtig, die slachterdiek. Dan ren ik maar weer verder, Roelof. Ik zit net op de bank deze week in elk geval. Nee, dat doet heel goed. Het laatste stukje, ik zie die mooi weer. En dan bistreek haast. Nou, dan vind je het heel knap. Dat dienst. Super. Ja, dit bent van nou. Ik dank je Molly voor je analyses, voor je verhaal. Dank voor het zien jou. En ik zie je mooi weer. Mooi joen verder. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net hard eindigd. En morgen Bient, de nieuwe sporthelden van Wietse Visser. Waar het nou die voetballers nodig, als we Daphne en Kiki ha? Oké, nou dan kist dan mooi even op de bal. Oh.